De emoties rennen soms heeg op in het amateurvoetbal. Zwieroertrainings, verbaal geweld en zelfs mishandeling van scheidsrechters. Het werd de laatste jaren heel iets slimmer. En dat wil het voetbalboen nou zwier bestraffen. Spelers die het gaan misdragen zullen vlugger en langer skarst worden. En rennen zelfs het risico het lidmaatschap van haar voetbalclub kwijt te raken. Ik vind dat voetbal emotie is, dus dat zal altijd gebeuren. Maar we zullen dus wel daarin matigen moeten. En zeker in het verbale geweld wat je rondom je zag. En dat gebeurt ook via orders en al wat is meer zijn. Daarin moeten we ons matigen. Daarin moeten wij gewoon gedragregels hebben. Dat zulke excessen net meer plak vinden. Als je de oude filmpjes zag van het voetbal en je zag eens in het wurgen de wedstrijden van het voetbal, zit er gewoon nacht en dag verschil in. Vroeger werd er helemaal geen lichamelijk contact maken. En als je dat nou zag, en ik heb wel het idee dat dat steeds een beetje verergert. Het wordt steeds agressiever en verbaler. Beide malen binnen dus eens. Er moet wat gebeuren onder het geweld op het veld. Dan vindt Modderman dat het in het noorden alle keer wel valt. Er binnen het Aroene hier maar 2 mishandelings bij het boom meldt. In Friesland hadden de scheidsrechters de zaak dus goed onder controle. Elk incident wat we joggen, wat we menen dat daarvoor in aanmerking komt, daar gaan wij dus met hen over praten, met besturen. En dat is een preventieve aanpak, denken we. En nogmaals, we schromen net als dat echt noodzakelijk is om hun maatregelen te nemen. Maar vinden clubs en spelers dat ook? De voorzitter van VV Jobbege in elk geval net. Nevens de Vries binnen scheidsrechters net consequent genoeg. En dat zo'n soort onnodige emoties in het veld oproepen. De scheidsrechters die moeten of opleid worden of bijschoold worden van dat iedereen echt op één lijst zitten niet wat wordt wel tolereert en wat wordt net tolereert. En dat vind ik gewoon heel belangrijk. Dat er duidelijkheid komt naar de spelers daar. In mei zal het bondsbestuur haar plan officieel presenteren onder de algemene geerkomsten van het amateurvoetbal.